Stationnetje ergens in Wallonië. Maar ik vond het toch beter om dat in mijn eigen streek voor te stellen. Ik ben een jongen van het Pajottenland. En het trammuseum in Schepdaal vind ik persoonlijk dat het een beetje meer in de kijker mag komen. En je hebt de sfeer hier van het station in het trammuseum. En vandaar zijn wij hier beland voor de voorstelling. Je maakt een cd, je bent nooit zeker van gaat het goed lukken, verkoop gaat het niet goed lukken. Dus uiteindelijk zijn we altijd op reis naar het onzeker naar het onbekende. Vandaar het idee van de titel. Er is een periode van 2 jaar overgelopen. Wij hebben dus al de tijd genomen om rustig nummers te kiezen. Op zoek gaan naar nummers die een geheel vormen in de cd. En daar zijn we met deze cd wel in geslaagd. Ook een variatie van ballades, uptempo nummers. Nummers met de sound van vandaag, met een goede beat erop. Er staat ook een walsje op de cd. Dat is vooral bedoeld om in de zalen de mensen te doen meewiegen, om de sfeer een beetje te creëren in de zalen. En ik vind persoonlijk textueel en qua arrangementen, qua producing ook, dat het de beste cd is tot nu toe gemaakt. Als ik een cd maak die zoals deze cd hoofdzakelijk gemaakt is door andere componisten en auteurs, dan praat ik met de auteur veel en gaan we diep in op de gevoelens. En ik probeer dan ook mijn gevoelens kenbaar te maken tegenover de auteur die de teksten moet maken. En op die manier is het toch voor een stuk autobiografisch. Voor haar heb ik jaren geleden gekozen. Met haar heb ik liefde en tranen gedeeld. En ook al maak jij me vandaag aan het blozen, heb jij mijn hart met jouw woorden gestreeld. Ik zal nooit die oude zijn, ik hoor bij haar, al klinkt in mijn dromen jouw stem. Al voel ik weer vlinders als jij naar me lacht, het heeft echt geen zin dat je wacht. Want houden van kan ik maar eens in mijn leven, al werd ik een beetje
beetje, een beetje, een beetje verliefd. Daarom vraag ik jou alsjeblieft, laat me, ik kan niks geven. Al werd ik een beetje, een beetje, een beetje verliefd. Geloof me, dit heeft niets te maken met kiezen. Ja, ik heb jou ook in mijn dromen gezien. Maar wat ik met haar heb, wil ik niet verliezen. Nu niet en nee, ook niet morgen misschien. Ik zal nooit die ouwe zijn, jij nooit van mij. Al ben je meer dan een vriendin. Toe zet jouw gevoelens en dromen opzij. Er is er maar één, dat is zij. Onthouden van kan ik maar eens in mijn leven. Al werd ik een beetje, een beetje, een beetje verliefd. Daarom vraag ik jou alsjeblieft, laat me, ik kan niks geven. Al werd ik een beetje, een beetje, een beetje verliefd. Al gaf jij me vleugels mee, bij haar ligt mijn leven. Zij me geeft, heeft zoveel kracht dat ik kan weerstaan, laten gaan. Want houden van kan ik maar eens in mijn leven. Al werd ik een beetje, een beetje, een beetje verliefd. Daarom vraag ik jou alsjeblieft, laat me, ik kan niks geven. Al werd ik een beetje, een beetje, een beetje verliefd. Een beetje verliefd. Ik had zin in een dagje openbaar vervoer en prompt stap ik natuurlijk naar het trammuseum. Want er is hier heel wat volk en er zijn drankjes en hapjes en bekende gezichten. Dit is Christophe. Eigenlijk de jongere versie van Luc Steno, hè? Ja. Mag ik dat zeggen? Ja, maar graag. Voilà. Dit is John Terra nog altijd. Hoe is het met u? Ik zie u overal opduiken. En voor deze man komen, Willy. Proficiat met de nieuwe cd. Dank u. Ik heb hem zo pas gekregen. Nieuwe cd van Willy Sommers, Op reis naar jou. Maar naar wie gaat die reis eigenlijk? Dat is een reis naar het onbekende. Ja? Op zoek naar nieuwe uitdagingen, nieuwe initiatieven. Ja, het onbekende eigenlijk. Een nieuw lief ook? Misschien wel, ja. Ik zit altijd alleen, hè. Naast wie ben je vanmorgen wakker geworden? Naast mijn hond. Wat zou je nooit twee keer opnieuw doen? Ik ben nog niet getrouwd, hè. Dus ik zou twee keer opnieuw doen. Ik zou het niet weten. Zeg, waarom denk je eigenlijk wel altijd? Het is een grote dag. Het is gisteren nogal zwaar geweest, gisteravond. Ja? Een beetje blijven plakken. Zo, sorry dat ik ook. Ik sta nu op Willy Sommers zijn voeten. Sorry, ik zei schoenen. Sorry. Dat was de bedoeling niet, Willy. Mijn Versace schoenen. Versace, kijk. Het gaat goed met de Vlaamse popindustrie. Speciaal voor jou. Ja, dat is goed. Mijn moeder zegt, doe ik hier een blazerkraan als ik naar onze Willy ga. En ik doe dat, hè. Willy Sommers en vrouwen. Dat is het een en het ander. Ik heb dat niet veel chance. Hoe zit het? Jawel, jawel. Je hebt wel veel chance. Ik denk dat er heel veel huisvrouwen stiekem jaloers op u zijn. Want jij hebt toch een rijk gevuld liefdesleven achter de rug. Maar hoe zit het nu met je? Wel, ik ben... Jij bent toch geen man om alleen te leven? Nee, ik ben mijn... Ik zit met de winnaar. Willy, mag niet. Want jij komt dan s'avonds thuis na een concert en dan heb je je hond. Dat kan niet. Willy, ik heb zo mijn onderzoek gedaan. Dagmar Liekens is nog alleen. Dagmar Liekens heeft geen vriend. Dat vind ik een schat van een vrouw. Zou dat niet klikken tussen jullie? Maar waarom... Ze is mooi, ze kan koken. Maar waarom klikt het dan niet met Koen? Ik ga een keer met Koen moeten... Ja, maar dat is... Ja, waarom klikt het niet met u en Isabel? Zou het dezelfde redenen hebben? Ja, dat vind ik een schone vrouw. Je kunt proberen, hè. Ja. Dagmar Liekens maakt een kans? Ja. Ja, maar... Ja. Zora van Toe Fabiola is ook nog alleen. Is die alleen? Ja. Ik heb haar geïnterviewd op 10 om te zien en ze had zo'n hele diepe décolleté. En ik stond er heel kort bij en ik was echt aan de grond genageld. Ja, George toch is ook alleen? Nee, hij is niet meer alleen. Huh? Nee. Vertel.
Ik denk dat hij je lief heeft. Ja? Ja. Maakt speelt dat een rol? Ja, nee, ik kom in geen andere huishoudens tussen. Nee, ja. Dat gaat mij buiten. Maar Zora, Dagmar. Ilse de Meulemeester, alleen. Is die ook alleen? Is die niet getrouwd? Die is net de scheiding achter de rug. Maar nu is die alleen ook een mooie vrouw. Dat is eigenlijk mijn stijl van vrouwen. Ja? Ja. Dit is Gunther, de piloot of de automobilist, hoe moet ik dat formuleren? De bestuurder. Kijk, en hij heeft een snor, kijk eens naar de camera. Zeg, kijk voor u. Hallo. Ja, liefst toch, ja. Wie is je favoriete vrouw aller tijden? Cindy Crawford. Je mooiste nummer ooit zelf gebracht? Er is geen reden om jaloers te zijn. Kun je dat even brengen? Heel kort. Er is geen reden, er is geen reden, er is geen reden om jaloers te zijn. Er is geen reden, ik zie geen reden, tenzij je twijfelt aan jezelf. Willy, ongelooflijk veel succes met zijn carrière. Dank je. Dit was Willy Sommer.